Onder onze voeten liggen de restanten van vroegere tijden. Onze wereld staat letterlijk bovenop het verleden. Ook in Venlo, op plekken waar je het nooit zou verwachten. Ga je nou doen? Ja, wacht maar af. Wat ben je aan het doen? Nee, dat moet je niet doen. Kom eens even helpen. Oh. Ja, Ja, ik heb het. Ja. Zo. Ik wist helemaal niet dat spiegels zo ontzettend zwaar waren, joh. Kijk, wat tof. Nee, maar hier ga ik niet in. Jawel. Ja, dat kun je niet doen. Dat mag niet. Doe normaal. Schijt Nee, joh, dat kun je niet doen. Wat donker hier. De geschiedenis van Venlo gaat terug tot in de middeleeuwen. In het jaar 1343 werd Venlo een echte stad. Donna? Als je nu door de straten van Venlo loopt, zie je bijna niets meer van haar middeleeuwse verleden. Maar schijn bedriegt. Donna? Zo. Waar was jij? Kom. We staan nu gewoon in middeleeuws Venlo. Het is wel bizar toch, dat hier 500 jaar geleden gewoon mensen hebben gelopen. Ja, best wel heel bizar, ja. Maar hoe zag het er precies uit? Ja, het waren gewoon kelders, mensen sloegen hier hun spullen op en hierboven is het huidige Venlo. Venlo was in de middeleeuwen en lang daarna een handelsplaats. Schepen volgeladen met koopwaar voeren er af en aan. Zo. Wauw. Dit is het dan, Venlo. Heel lang geleden. Ja? Het ziet er totaal anders uit naar mijn mening. Nou, ja en nee. Kijk, aan de ene kant was het veel kleiner in die tijd en de meeste huizen zijn ook van hout, zoals je ziet. Maar aan de andere kant, je had eigenlijk alle straten die je nu hebt in het centrum, die had je toen al. De haven, mensen, drukte. Kijk, en hier zijn heel veel opgravingen geweest. En er zijn heel veel vondsten gedaan in kelders, zoals waar we nu in staan. De vondsten die archeologen in Venlo hebben opgegraven, worden bewaard in het archeologisch depot De Vondst in Heerlen. De Vondst is de schatkamer van de Limburgse archeologie. Je vindt er tienduizenden vondsten, van gebruiksvoorwerpen tot menselijke resten.